Ja. Dit is de feedback van de eerste keer dat Femke van een presentatie 3 inleidingen heeft verteld. Het viel me op dat je bij de derde inleiding echt rustig begon te spreken, zodat het ook veel beter te volgen. Je nam je tijd om de dingen die je wilde zeggen. Je had tussen de verschillende inleidingen door, zei je maar 1 keer van inleiding 3 en dat was dus bij de laatste. Misschien is het beter als je bij de andere 2 inleidingen ook even vertelt dat je met een nieuwe inleiding begint. Het is natuurlijk wel duidelijk als je eenmaal begint, maar dan duurt het een paar seconden voordat je erachter komt van oh ja, het is een nieuwe inleiding. Je handen, ja, je was niet echt uitbundig met je handen, dat is niet erg, maar dat komt misschien omdat we geen sheet, niks kunnen projecteren hier. Misschien dat als het wel gebeurd was, dat je misschien eerder daar naartoe verwees met je handen. Dus dan heb je ook nog iets anders te doen met je handen dan alleen maar je voor te houden. Ja, enthousiast. Het was niet echt heel enthousiast, maar het kan misschien door het onderwerp komen dat het echt een beetje saai is om te vertellen. En ja, serieus en betrouwbaar kwam je zeker over. En de presentatie, ja, je had goed voorbereid, je wist goed wat je wilde zeggen. Alleen even bij die concurrent was je even aan het twijfelen, maar dat maakt het zo uit.